This is Telepapa Sirius Space Lab. How do you read? Alleen op 70, old man. Hallo, Besuchshost. Guten Tag. Ich glaube, wir kommen gerade am Horizont nordwestlich von dir hoch. Ich höre dich nicht ganz klar, aber ich kann dich gerade noch verstehen. Kommen. Roger, wie du vielleicht weißt, sind wir hier sehr beschäftigt. Wir haben bisher auch gar keine Zeit gehabt, uns sehr um die Funkerei zu kümmern. Aber das Gerät läuft trotzdem die ganze Zeit mit dem automatischen Mode. Und unsere Beschäftigung geht so weit, dass wir bisher auch noch gar keine Zeit gehabt haben, zum Fenster rauszugucken, von ein paar ganz wenigen Gelegenheiten abgesehen. Mir ist es auch bisher noch nicht gelungen. Ich habe bis heute zum ersten Mal versucht, die Delta Papa Zero Golf Victor November zu erreichen, den Lothar, in der Georg von Neumeier Station. Und das ist heute, wie gesagt, nicht gelungen. Ich werde es aber morgen und übermorgen nochmal versuchen. Over. Nou ja, ik wil op dit ogenblik ook getuigen van een van de gesprekken met een Duitse centamateur, Delta Kilo 0 SG, heb ik zelf eruit gehoord. Er zijn uiteraard ook nog Nederlanders die er doorheen proberen te aanroeren om te kijken of ze er ook doorheen komen. Dat is helaas niet. U kunt dit zelf ook ontvangen op een van de eerder genoemde frequenties. Vanavond zijn er nog enkele banen, maar gezien de tijd dat ik van uitzending ben, bent u daar te laat voor. We zullen zo meteen kijken of de omloopgegevens van maandag, dinsdag en woensdag nog in beeld kunnen krijgen. Dan bent u zelf getuige van als u een computerscanner heeft met een dakantenne. Simpele dakantenne is genoeg om zelf te kunnen ontvangen. Ik heb wat baangegevens hier die niet helemaal correct zijn. Ik heb gehoord dat Cor hier wel de exacte baangegevens. 1656, ja, dat klopt. 1856, 1832. Nou, dit is dus een gesprek tussen een van de Duitse centamateurs, verwacht ik gezien op spraak. Ten opzichte van een Duitse centamateur. Er zijn drie man aan boord, twee Duitsers en een Nederlander. Dus hetzelfde geld hoort u morgen dan het Nederlandse station. En dat is dan Wubbo Ockel. Als u luistert naar de desbetreffende roepletters, de satelliet, of althans SpaceTech, die zit onder de roepletters Delta Papa 0, Sierra Lima, zit die in de lucht. Dus ongeveer anderhalf uur, na elk anderhalf uur opnieuw te ontvangen. Ik zal nu eventjes de baangegevens van morgen doorgeven. Of had jij nog wat? Vanmorgen heb ik ze nog niet genoeg. Vanmorgen heb jij ze nog niet. Ja, ik heb ze wel, maar die staan nog iets, moeten nog even omrekenen. De baangegevens van morgen zal ik even neerleggen en dan kan het op beeld komen voor de mensen die geïnteresseerd zijn. Gegevens voor de komende dagen. We beginnen bij maandag. De eerste rij houdt in het omloopnummer. Dus we beginnen bij baan nummer 75 en we eindigen bij 81. Dat zijn dan de hoorbare kanalen voor ons. De tijden van opkomst heb ik hier genoteerd. Aangezien dit GMT-tijden zijn en wij in een ander deel van Nederland leven dan waarop deze tijd genoteerd is, moet u er voor de eigen klok 1 uur en 10 minuten bij optellen. Nou, dit is de antennerichting waarop de baan opkomt. Dit is de maximale tijd, of de tijd waarop hij de maximale hoogte bezit. Zoals als ik nou deze baan neem, dat is baan... De 17.04 is ongeveer 6 uur morgenavond. Dat hij op 36 graden staat, is hij ook nog met het blote oog zichtbaar. En dat is dan richting 270 graden, richting zuidwest. Dit zijn de ondergangstijden. Dus u ziet maar dat u hooguit 7, 8, soms nog minder minuten de tijd heeft om gesprekken waar te kunnen nemen. De tijden voor dinsdag en voor woensdag zijn gelijk. Men dient er dus wel rekening mee te houden dat van de tijden die hier genoteerd staat, duur 1 uur en 10 minuten ongeveer bij op moet tellen.
Luistert u, zet dan een computerscanner of een andere scanner op 145.575. Dat zijn de frequenties waarop u de gesprekken kunt horen. Nou, dit is een van de frequenties waarop het spaceletter te horen is. Dit is 145.450, u kunt het hier op het display zien. De andere frequentie, dat is 145.475. De derde frequentie is 145.550. En de laatste, verreweg de meest gebruikte frequenties, laat ik zo zeggen, alle doorgangen heb ik nog dit kanaal gehoord, is 145.575 megahertz. Ik zou zeggen, probeer dit morgen ook eens. Elke scannerantenne met een simpele buitenantenne zal dit zonder probleem te ontvangen zijn.